Is aan de wereld is het extra. Hoeveel het als ook die oude zien aan de toestand. Als hij is als gelukkig nu, maar meer verdient. Is aan de wereld is het extra. Hoeveel het als die neerletter, dat is het extra van die vader. Hier op de school was hij daarom is het niet gelukkig voor de pien. Hier op school, wenn man noch gar nicht, der sieht das Geld aus, kommen zusammen ins Bett. Oh, ich denke nicht, warum das so dumm wie sie. Ich sage dir, das ist ein Extra. Hoeveel ik zelfs op die oude zie, al ik toestuk, dan zie ik het terug nu, maar meer verdient. Is aan de wereld is een extra. Hoeveel ik zou die neerletter, dat is